Meri Lohman, de burgemeester van Skarslan. Ja, wat een verschrikkelijk bericht vanmiddag, hè? Verschrikkelijk, ja. En mijn eerste, wat ik hoorde, was dat er dodelijke slachtoffers waren gevallen. Dat is gelukkig niet zo. Maar er zijn in totaal 27 mensen bij betrokken. Waarvan 14 in de sloep die overvaren zijn door een vrachtschip, omdat ze motorpech hadden. En waarvan één... Iemand is vervoerd met de traumaheli naar Groningen. En andere, of twee mensen zijn er vervoerd naar Heerenveen en naar Leeuwarden. En er zijn twee kinderen naar het ziekenhuis gestuurd voor observatie. Politie, wat is hier vanmiddag gebeurd? Nou, exact hoe de toedracht is geweest, dat weten we nog niet. Wat we wel weten is dat er een groep Duitse mensen op een sloep op een gegeven moment motorpech heeft gekregen. Althans, de motor is afgeslagen. Die sloep is dwars op de vaarverbinding komen te staan. Er kwam net een vrachtschip aan. Die is echt volledig in die sloep gevaren. De sloep is gezonken. Mensen in het water. En uiteindelijk zijn er 3 mensen gewond naar het ziekenhuis gegaan. En nog 2 kinderen voor controle. Heeft u al met mensen gesproken? Ik heb één meneer net gesproken. Of tenminste, ik heb een aantal mensen gesproken die in de andere sloep zaten. En net werden vervoerd naar hun verblijfplaats. Hoe gaat het met ze? Ja, nou, hevig geschrokken natuurlijk en in shock. En ja, je ziet je familie. Het is één grote familie schijnbaar. En ja, ze zien hun familie zien ze onder water gaan en overvaren worden. Dus ja, dat moet vreselijk zijn. De mensen zijn in eerste instantie gered door alle vaarrecreantie. Dat was eigenlijk een geluk bij een ongeluk. Omdat mede door het mooie weer en hemelvaartsdag waren er heel veel mensen met bootjes hier op het water. Dus die hebben de opvarenden gered van de sloep. Daarna was heel snel was de brandweer er, de ambulanceboot was er ook heel snel en met behulp van de brandweer ook zijn die mensen uiteindelijk aan wal gebracht. Hoe gaat het met de slachtoffers? Weten we nog niet precies. Een van de mensen moest worden gereanimeerd. Er zou ook sprake kunnen zijn van hersenletsel bij een van de andere slachtoffers. Van een derde persoon weten we dan inderdaad nog niets, maar dat is inderdaad voorlopig nog even afwachten. Heeft u dat al eens eerder meegemaakt als burgemeester, grote calamiteit? Nee, nog niet op het water op deze wijze, nee. Gelukkig niet. Wat gaat er nu gebeuren? Nou ja, hulpverleners zijn bezig. Mensen zijn, in de andere sloep zaten, die zijn teruggebracht naar hun verblijfplaats. Waar ze dus ook vannacht geslapen hebben. En daar is ook iemand van de gemeente bij om ze te assisteren. Om contact te zoeken met familie of ook naar het ziekenhuis te gaan op bezoek. Om te kijken hoe het met de anderen gaat. Nee, wat we weten is dat op een gegeven moment is de motor afgeslagen. Of dat door pech is geweest of door andere redenen, dat weten we nog niet. Hij is dwars op de vaarverbinding, op het Prinses Margrietkanaal is die komen te liggen, de sloep. Er kwam net een vrachtschip aan richting Lemmer. Ja, en die heeft de sloep echt midscheeps gerand.